Nou, ik ben Jimmy Reitsma en ik zit hier nu al 29 jaar in Blommen en Cadeaus het Gieterke in Bedaat. Ik vind het hartstikke mooi werk. Je bent er net riek van, maar dat hindert me niks. Ik vind het gewoon super mooi. Dus ik zeg altijd, zolang dat ik nog leuk over de bergen fietst en ik blijf wat gezond, dan hoop ik het nog even te doen. Het Gieterke, het is eigenlijk Blommen en Cadeaus. En ja, ik ken toch echt net maar in Nederlandse bloemen namen aankomen hier in de waard. Nee jong, dat werkt niet. Ik ben echt zelf ook van de Fries. Het schreeuwen vinden wordt wat moeilijk, want dat ga ik net helemaal leerd. Maar we zijn hier in Friesland en je komt een hele grote import komt hier ook. En dan is het heel leuk dat ze hun eens een keer even de bek erop brengen wat er op het kaartje staat. Ja, het zijn Hollands-Nederlands praten best, maar we doen er altijd een Fries kaartje aan. Ik heb echt net zoveel oren meer, hoofdzakelijk Fries. Ja, dat vind ze super en ze zeggen het ook even naar wat erop staat. Nou, die kriiskaartjes is altijd wel heel leuk, want dat zijn langere teksten. Dan zeg ik, nou, lees het maar even voor. Nou, dat vind ze hartstikke leuk. Valentijn is zelf in het dorp natuurlijk heel anders als in de stad. Het is hier ja, toch een proto wel jongeren, maar er komt toch echt wel wat ouderen en dat vind ik op zichzelf ook heel leuk. Wij zijn er natuurlijk eindelijk mee opgegroeid, hè, Valentijn net. Wij hadden dan echt Friese Valentijnskaartjes, ja, maar had ze erop in een dikke tuut en maar we hebben toch wel mooie boeketten gekocht en mannen zijn vaak net vol met geld. Hè? Ze pakken gewoon een boeket wat mooi is, maar een mooi gerut hat erin en hup. Ja, wat smiet het op? Ik denk ik wil de gezelligheid en het mailkoor en zulke soort dingen, denk ik wel. Ja. Dus hij deed altijd echt de Fries en vroeger stond er dan in het Fries Dagblad, stond er in het linker in de eerste bladzijde sloeg om, stonden van die mooie Friese teksten. En dan hing de deur wel in als ze er weer uitmisten, want dan hadden ze er al uitknipt. Maar toen te staan is, had ik het hele bakje van. Met al die mooie liedse tekstjes, dus dat is wel heel mooi. Ja, de meer weer, ik denk toch wel dat we hier nationaal in Friesland binnen en dat het ook heel mooi is dat ik de Friese taal hier hier behouden wordt. Ik in ons dorpje en ik in dit vreemd komt, dit je vreemd komt, dat hij het wel een beetje mij krijgt en leert. Was Tono ik meer met het Frieske in bedrijf? Wij helpen daar graag bij. Praktisch, creatief en financieel. Zoek op onze website voor meer informatie.